Ik ben Matthijs, ik ben 16 jaar. Ik ben Nilevar, ik ben 17 jaar. En ik heb gehoord dat er op het Twin College iets gebeurt met LSD. Is dat waar? Ja, dat klopt. Het is vandaag de laatste schooldag voor de eindexamenleerlingen, dus we gaan er een leuke dag van maken en hebben veel activiteiten gepland staan. Wat gaat er allemaal gebeuren? Er zijn leuke activiteiten zoals het springkussen, veel meer water en ja, je kan grapjes uithalen met de leraren en zo. Hoe is jullie schooljaar verlopen? We hadden een best wel goed jaar. Het ging heel snel voorbij. Binnenkort ook weer de eindexamens. Ja, het ging heel goed, maar het was al heel veel werk. Nu is fijn dat we het zo leuk kunnen afsluiten. Zeker. Dus de examens komen nog? Ja, klopt. Ze beginnen 14 mei. Oké, dus eigenlijk is het de laatste lesdag. Ja, maar eigenlijk heb ik vandaag ook al geen les meer. De laatste lesdag was eigenlijk dinsdag voor Ja. ons. Ja. En dan gaan we vandaag dus vieren dat de lessen voorbij zijn. En wie is de beste leraar? De beste leraar. Ik denk wel mevrouw Verstaat en mevrouw Van der Wanden. Ook omdat ze ons hebben geholpen om de LSD te organiseren. En altijd wel leuke lessen zijn. Ja, ik sluit me daar volledig bij aan. Oké, we gaan eens kijken vanmiddag en bedankt voor het interview. Graag Geen gedaan. Oké, om 11:15 zou de opening zijn. Ik weet niet hoe laat het nu is, maar het zal 11:15 zijn. Om 12:30 beginnen we met taarten gooien. Om 1 uur levend tafelvoetbal. Daar moet iedereen even bij zijn natuurlijk. Om 1:30 mega twisten. Om 14 uur de sweeper. Ja, dat vind ik echt iets voor Jente, de sweeper. Vind je dat? Ja, ik vind dat oprecht. Denk je, wow, dat gaat dan best makkelijk. En dan je rechter op rood, rechtervoet op rood. En dan je rechterhand op blauw. En nu je linkerhand op groen.